Ai, gelukkig nieuwjaar jongens. We zitten nu in 2024. We doen mee met Aalden rondomme, te Aalden. En we gaan een lekker rondje om Aalden lopen, door Zwelo. 10 kilometer, ik ben heel benieuwd. En wij gaan nu op zoek naar de start. Nou, ik heb de plek gevonden waar ik mijn startnummer op kan halen. Zo lekker hier in de sneeuw. Ik ben benieuwd welke het wordt. Ik kom mijn startnummer ophalen. Jan Rossing. En wat loopt u? Ik loop de 10 kilometer. En bent u boven de 40? Ik ben jammer genoeg boven de 40. 45 alweer. Helaas jongens. Dank u wel. We hebben hem gekregen. Nummertje 783. Wij gaan hem nou even bevestigen. Nou, we zitten nog even heerlijk aan een bakje koffie. Het sneeuwt aardig buiten. Ik ben heel benieuwd. Wij gaan nu zo naar de start en wij zien jullie bij de start. Nou, we lopen de startvakken in. Ik ben heel benieuwd hoe deze loop gaat. Door Zwelo, om Aalden heen. Daarom Aalden rondomme. Jongens, geniet ervan. En wij zien elkaar bij de eerste pitstop wel weer. Voor jou, ja. En ondertussen staat de wedstrijd over 6 en
Again.
into the black hole. For way too long, this can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you, getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions.
We'll do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. We're gonna find them. La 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 la. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We'll be running with the lions, lions. 'Cause you're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone. Ja jongens, we zitten nu precies op, dankjewel, we zitten nu precies op 1/3 van de 10 kilometer. Heerlijk, en het sneeuwt, oh zo leuk. Ik heb het, we hebben het hele jaar nog niet door de sneeuw gelopen. Maar daarentegen, we hebben het hele jaar ook nog geen video opgenomen. En daarentegen, ik heb het hele jaar ook nog niet gezegd. Even abonneren, even subscribe, like de video, druk op het belletje en ga vooral volgende week even kijken. Want volgende week gaan we meedoen met de NN Egmond aan Zee. 7 kilometer starten over het strand, dan banjeren door de duinen. En het is mijn eerste halve marathon van het jaar. Is ook niet zo verwonderlijk als hij in begin januari is. Nou, wij waggelen nog even mooi door het bos heen. Zoekende naar het eerste drinkpasje. Ik hoop dat ze er hier wel een hebben. Vorige week hadden ze er ook een. Maar de run ervoor waren gewoon geen drinkpasjes. Dat was toen een 13 kilometer geloof ik. Best pittig. Moet je even van tevoren weten. Moet ik mij ook bij voorbereiden bij de Ameland vuurtoontrail. Nou jongens, ik begin al een beetje achter te lopen bij de rest. Dus wij knallen hem even door. En ik zie jullie bij de volgende pitstop wel weer. Jodel!
Ja, kijk eens even jongens. Grote pomp hier. Want ze zijn al dat water weg aan het pompen. Je ziet hier op mijn headcam hoeveel water er wel niet over de weilanden ligt. Ja, dat is natuurlijk niet leuk voor de boeren. Dus ja, ook hier in Drenthe zijn ze druk aan het pompen vanwege de zeer hevige regenval. Ik zag dat bij bijvoorbeeld Arnhem in Gelderland, dat de woonboten al niet meer bereikbaar waren en dat de Rijnkade bijna overspoeld werd. Nou, beste bui dus. Jongens, jodel. Dankjewel, daar is hij dan jongens. Het drankpasje. Ja, ik had er al op gehoopt. Even een lekker slokje water. Ja, 5 kilometer gehaald. Nog 5 te gaan jongens, heerlijk. Nou,
Even een lekker slokje. Het is eigenlijk wel lekker in die kou en in die sneeuw. Ik hoop dat het volgende week aan Egmond aan Zee, dat het daar ook zo fris is. Heerlijk. Nou, ja, netjes weggooien, mevrouw. Ja. Zo'n termijn weer in de natuur gooien. Daar heb ik wel eens een berisping op gehad. Nou, even een slokje. En we gaan weer vrolijk verder. Ja, hey, succes hè. We gaan ons best doen. Jodel, tot de volgende. Thank you.
We'll be right back.
Nou, we zijn het drassige zand gelukkig uit. We lopen weer op straat. Ja, de koude wind snijdt me door de ogen. Ik begin helemaal te tranen. Volgens mij begint mijn huid ook wat rood te worden. Voelt wat stroef aan. Maar ja, wel een beetje uiencrème. Wel niet kanoen straks. Nou, volgens mij zitten we nu weer in Aalden. Ik had het net even niet goed op het bordje gezien. Of in Zwelo. Eén van de twee. Nou, we hebben nog... Het is nog maar 2,5 kilometer, jongens. En dan hebben we hem alweer gehaald. En ik moet zeggen, dit is een hele prettige loop. En mooi dat het even zo sneeuwt. Nou, heel even toe staan er wat lieve toeschouwers aan de weg. Die even een groot applaus geven. Dank u wel. Dank u wel. En nou jongens, wij gaan weer een stukje verder. En wij spreken elkaar bij de finish. Jodel!
Nou jongens, volgens mij horloges zijn we er al. Maar we hebben nog even een klein stukje te gaan. Geeft niks. Ik zie de finish al. Heerlijk. We gaan ervoor. Kijk, het publiek is er alweer. Dankjewel. Hey. Nou, en dan gaan we. Bijna over de finish, jongens. Bijna. Net niet binnen een uur, wat jammer. Gehaald. Woe. Lekker man. En we gaan nu direct door naar de afsluiting. Nou, dat was hem dan. De Alden rondomme. Dwars door Svelo, dwars door Alden. 10 kilometer. Het was een best pittige run. Ik kwam op een gegeven moment door een bochtje heen. Over een paar stalen platen. Wind tegen. Het sneed me gewoon door de ogen heen. Maar ja, dat mag de pret niet drukken, zoals ik altijd zeg. Het was een heerlijk runnetje. Ik heb weer prachtig mooie landschappen gezien. En wij gaan even lekker genieten nu. Want volgende week gaan we het heel zwaar krijgen. Volgende week de halve marathon Egmond aan Zee. 7 kilometer langs het strand. Dan dwars door de duinen. En dan hopen dat ik de finish red. Nou ja, en we moeten de finish wel redden. Want in april komen we die Rotterdam Marathon tegen. In september de Berlijn Marathon. En tussendoor allemaal lekkere kleine 10 kilometer loopjes. Jongens, vergeet eventjes niet. Eventjes abonneren. Subscribe. Like de video. En druk op het belletje. En dan gaan jullie nog heel wat mooie video's zien. En dan krijgen jullie bij op het belletje drukken een notificatie op jullie smartphone als er weer een nieuwe video komt. Nou jongens, ik heb beren en berendorst. En we gaan eens even kijken wat mij nu mee is genomen. Ja, het is weer een alcoholhoudende, zoals ik vorige week al zei. De Leffe Ruby. Een Belgisch biertje. 5% gelukkig. Vorige week was het al 8%. Kijkt u eens even. Nou, ik hoop dat deze hartstikke lekker smaakt. Wij gaan hem eens even openmaken. Daar komt hij. Er zit een folietje omheen. Ik weet niet of dat lekker smaakt. Maar jongens, ik zeg proost. We gaan hem eens even proeven. Oh. Dit is een lekker zoet biertje. En die gaat er wel hartstikke goed in naar zo'n run. Een beetje suikers ben ik wel nodig op dit moment om weer een beetje op te knappen. Ja, een heerlijk pilsje. Staat er nog wat achterop? Ja, in het Frans, dat kan ik dan ook niet lezen. Nou jongens, ik zeg proost. Tot volgende week. Tot bij de Egmond aan Zee Marathon. En wij spreken elkaar dan. En ik kan alleen nog maar zeggen, geniet van het weekend. Geniet van de week en geniet van het leven. En tot de volgende Russell's Running Channel.